Caillou ging voetballen met zijn grootste fan, opa. Goed schop, Caillou. Weet je, toen ik zo oud was als jij, speelde ik ook voetbal. En op een dag speelde ik de bal weg bij het andere team en schopte hem heel hoog in de lucht. Wat gebeurde er toen, opa? Hij stuiterde tegen de doelpaal en kwam weer recht op me af. Toen gaf ik meteen een kopbal, waardoor ik toch nog scoorde. Ik wou dat ik zo'n goede voetbalspeler was als u. Ach, ik vind je al hartstikke goed, Caillou. Laten we kijken of je kan scoren bij je oude opa. Klaar of niet? Ik schiet! Oeh. Goal! Volgens mij moeten jullie gaan, anders komen jullie nog te laat op de training. Oké, dag mama. Ik hoop dat mijn nieuwe coach net zo leuk is als u, opa. Oh, dat is die vast en zeker. Heeft u eraan gedacht de fruitijsjes mee te nemen voor na de training? Natuurlijk. Ga maar snel naar je teamgenootjes. Ik moet nog wat dingen pakken uit de auto. Hallo. Hoi, Caillou. Waar is de nieuwe coach? Weet ik niet. Hopelijk is die leuk. Hallo, team. Ik ben de nieuwe coach. Opa? Caillou was verbaasd en blij dat opa zijn nieuwe coach was. Nu voelde hij zich heel speciaal. Weet je, ik heb ook gevoetbald. Op een dag speelde ik de bal weg bij het andere team en schopte hem heel hoog in de lucht. Wat gebeurde er toen? Caillou voelde zich opeens toch niet zo speciaal meer. Hij dacht dat de voetbalverhalen van opa alleen voor hem waren. Hij stuiterde tegen de paal en kwam weer recht om af. Dus gaf ik meteen een kopbal, waardoor ik toch nog scoorde. Ja! Goed dan, pak nu allemaal maar een bal en ren vast het veld op. Ja, laten we spelen. Waar wacht je nog op, jongen? Niks hoor. Goed gedaan, voetbalster. Caillou vond het fijn om zijn opa te laten zien hoe goed hij kon voetballen. Goed gedaan, man. Leo, jouw beurt. Caillou was verbaasd. Opa deed met iedereen hun speciale high five. Hij zou dat eigenlijk alleen met Caillou moeten doen. Heel goed, team. Laat maar eens zien hoe jullie de bal kunnen overspelen. Goed geschopt, Caillou. En nu overspelen. Kom op, overspelen. Caillou wilde de bal niet overspelen. Hij wilde een doelpunt maken, zodat opa trots op hem zou zijn. Woehoe! Het is gelukt. Opa, ik heb gescoord. Heel goed, Caillou. Maar ik had gezegd dat jullie moesten overspelen. Geen doelpunten maken. Goed getraind allemaal. En wie wilde een fruitijsje hebben? Ik ook. Maar opa, er zijn toch maar 2 fruitijsjes? 1 voor mij en 1 voor u. Geen zorg hoor, Caillou. Ik heb genoeg voor iedereen. Jouw opa is zo gaaf, Caillou. Caillou wist niet of hij het wel leuk vond dat zijn opa coach was. Ondanks dat de rest van het team dat wel vond. Hoe was de training, Caillou? Goed hoor. Caillou, waarom vertel je niet een voetbalverhaal van opa aan Rosie? Ik weet er geen één meer. Nou, Caillou, dat klinkt niet erg enthousiast. Maar dat zijn wij wel. We komen morgen allemaal naar je eerste wedstrijd kijken. Ja toch, Rosie? Ja, kijken! Luister goed, team. Leo staat op doel vandaag. Dus jij probeert de ballen uit het net te houden, oké? Ja! Clementine, Jason, jullie zijn de aanvallers. Dat betekent dat jullie een doelpunt moeten maken. Caillou en Jeffrey, jullie zijn de verdediging. Dus jullie helpen Leo om het doel te beschermen. Maar opa, ik wil doelpunten maken, zoals wij normaal samen doen. Maak je niet druk, Caillou. Iedereen komt aan de beurt. Oh, ja, goed zo! Ik heb hem!
Jason? Erachteraan! Heel goed, schop hem maar weg! Nee, de andere kant op! Geef niks, team! Ga snel weer het veld op en heb plezier! Caillou vond het jammer dat het andere team had gescoord. Maar toen kreeg Caillou een grote kans om een doelpunt te maken. Ja, heel goed, Caillou! Je kunt het, Caillou! Schop hem erin! Ja, Caillou! Caillou was verdrietig. Hij wilde nu geen voetbal meer spelen. Even rust! Hé, jongen, wat is er? Ik ben niet goed in voetbal. Daar ben ik het niet mee eens. Jij hebt net geen doelpunt gemaakt, maar je schoen wel. Opa, u doet de high fives en u eet de ijsjes met iedereen. Dat zijn toch eigenlijk onze speciale dingen? Oh, ik snap het. Caillou, als ik coach ben, behandel ik iedereen op dezelfde manier. Dat hoort bij de baan. Maar ik ben ook nog opa. En daardoor ben ik altijd trots op jou. Zie je dit? Dit is een speciale voetbalmedaille die ik ooit gewonnen heb. En jij mag die hebben. Dan weet je dat ik er altijd trots op ben je opa te zijn. Zelfs als ik ook je coach ben. Bedankt, opa. Gelukkig bent u mijn coach. En gelukkig bent u ook mijn opa. Fijn. Ga nu maar weer het veld op en heb plezier. Caillou wist nu dat zijn opa zijn coach kon zijn en gewoon zijn opa en een van zijn grootste fans. Het veiligheidshulpje. Goed allemaal, tijd voor de kring. Yay! Tijd voor de kring. Caillou zat heel graag in de kring. Dat was bij juf Martin altijd heel erg leuk. Vandaag wil ik het hebben over wat we kunnen doen om veilig te spelen op de kleuterschool. Weet een van jullie een veiligheidsregel? Clementine? Als we onze schoen weten strikken, vallen we niet. Precies. En wie weet er nog een? Lopen in de gang en niet rennen. Ga alleen van de glijbaan met je voeten vooruit. En wacht tot degene die voor je ging van de glijbaan is, zodat je niet op hem valt. Juist! Wat een goede veiligheidsregels. Ik was sommige alweer vergeten. Daarom moeten we er soms aan herinnerd worden. Goed, één van jullie krijgt vandaag een hele speciale taak. Ik zoek een veiligheidshulpje. Wie wil deze taak? Dan krijg je deze ster en dit fluitje. Dan mag je ons helpen om veilig te spelen. Het leek Caillou wel leuk om het veiligheidshulpje te zijn. Caillou, kom maar bij mij. Gefeliciteerd, je bent mijn allereerste veiligheidshulpje. Dus Caillou, als je iets ziet dat onveilig is, blaas je op de fluit. Begrepen? Begrepen. Caillou was trots op zijn speciale taak. Hij vond het leuk om juf Martin te helpen. En nog leuker om op zijn fluitje te blazen. Let op, straks struikelt iemand over het krijtje. Oeps, bedankt Caillou. Je veters zitten los. Oeps, dat klopt. Hey Jason, moet je zien. Jeffrey, dat is niet veilig. Nee, dat is zeker niet veilig. Je moet met je voetjes naar voren van de glijbaan, Jeffrey. Sorry, was ik vergeten. Goed gezien, Caillou. Hoe deed ik dat vroeger zonder jou? Het is leuk om veiligheidshulpje te zijn. Ik deed het zo goed dat ik stickers kreeg van juf Martin. En ik mocht zelfs het fluitje meenemen naar huis. Dan heb je het inderdaad goed gedaan, zeg. Neem voor de veiligheid kleine hapjes.
Je hebt helemaal gelijk. Maar geen gefluit hier aan tafel, begrepen? Begrepen. Maar mag het strakjes wel? Ik moet nog even oefenen. Pap, dit krukje is niet veilig. Je hebt helemaal gelijk. Het wiebelt enorm. Dat heb je goed gezien. Hier, mama. Doe maar met mijn schaartje. Die is veiliger dan die van jou. Bedankt, lieverd. Speelgoed op de trap is niet veilig. Kom maar, dan maken we een bushalte in de woonkamer. Goed, Caillou. Vroom, vroom. Gilbert, dat is niet veilig. Wat als je valt? Hier, doe deze maar op. Heel goed, Caillou. Maar nu heb je wel genoeg op de veiligheid gelet. Bedtijd. Oh. Je moet wel goed slapen om morgen een veiligheidshulpje te kunnen zijn. Ik weet een nieuwe veiligheidsregel. Echt waar? Vertel maar. Wees voorzichtig met de schaar. Goed bedacht. Je was een geweldig veiligheidshulpje, Caillou. Maar nu gaan we kijken wie vandaag het veiligheidshulpje wordt. En? Wie wil vandaag de veiligheidsster? Oh, ja, mag ik. En vandaag is het Leo. Ja! Alsjeblieft. Caillou, mag ik nu het fluitje terug? Leo mag hem hebben. Hij wordt het nieuwe hulpje. Caillou was verbaasd en verdrietig. Hij dacht dat hij voor altijd het veiligheidshulpje mocht zijn. Hoi Caillou. Nog bedankt dat je gisteren mijn veiligheidshulpje was. En weet je, nog een paar nachtjes slapen en dan mag je weer. Maar ik wilde het elke dag zijn, dus ook vandaag. Het spijt me als ik niet duidelijk genoeg was. Maar het is wel zo eerlijk om iedereen een kans te geven, vind je niet? Ik denk het wel. Fijn dat je het begrijpt. Ga je nu ook weer lekker spelen? Oké. Maar terwijl Caillou bij de glijbaan stond te wachten, zag hij iets waar hij van schrok. Hé, dat is niet veilig. Leo is toch het veiligheidshulpje? Dat maakt niks uit. Caillou heeft gelijk. We zitten op een schommel, zodat we niet vallen. Sorry, Leo. Ik wilde niet je taak overnemen. Dat geeft niets. Ik had Jason niet eens gezien. Hé, zullen we allebei veiligheidshulpjes zijn? Juf Martin, is het goed als Caillou en ik samen veiligheidshulpje zijn? Ach, dat is lief van jou, Leo. Caillou, wat vind jij? Dat is een heel goed idee. Maar ik weet nog iets beters. Nu heeft iedereen een veiligheidsster. Het was sowieso al veel te veel werk voor één iemand. Nu hebben we alleen nog een fluitje voor iedereen nodig. Dat dacht ik niet, Caillou. Ik heb geen fluitje nodig om te fluiten. Sorry. En zo leerde Caillou dat iedereen samen op de veiligheid moet letten.